De jas komt uiteindelijk van de mooie hier bij mij in Haas wel uit. Het waaide nog net het de zinnen weer erbij en dan viel het gewoon warmer aan. En dat ging ik nog wel aardig. De meeste buien gingen van de morgen nog, de meeste buien nog mijn zinnen. De komende dagen is nog wel een beetje wisselvallig, maar in het weekend nice immer waar. Ik begin met Joen en vannacht. Nog altijd een kans op een bui of een buiken, met name in het kust- en waardgebied. En vierde zie ik wel flinke opklarings. En een temperatuur, vannacht zat tussen de zon en de 11 graden, de legere temperaturen op het vasteland, dus een koude nacht. De wind uit zuidwest tot noordwest en die wind die zal staan gewoon in het kustgebied weer krachtig wijzen, krijgt 4 van 6. Dan moet nu daar. Ik een buikje, maar dat stelt nog net al te volle voor en de zinnen is er ik aardig bij. De temperaturen liggen morgen bij de 15 graden heen, nog altijd een koud voor de tijd van het hier. En de wind uit het westen tot zuidwesten waai, matig krachtig, de krachtige wind in het kust- en waardgebied. Ja, en dan de joen en de nacht staat er gewoon wat een grotere kans op een bui of een buiken. En het vooruitzicht op vrijdag eerst ik nog een buiken in de midden, de zinnen erbij, 17 graden, we kennen nog even het terras op. Nou, dat kan helemaal in het weekend. Op sneeuw droeg waar zinnen en zandje naar 18 graden en sneeuw 19 of 20 graden. En dan neem ik het, nou simmer waar. De zinnen is er sneeuw flink bij en het blijft droeg. Begint takemieken, dezelfde temperaturen, 19, 20 graden. Dus nou simmer, we moeten morgen maar weer even in het jestwasje.